min 1,6 a. Dames hier, opletten. Nee, je kijkt naar mij. De a, René en niet René. Dames en heren, haal het ding uit je oor of je ogen eruit. Maar hij is het uit. Dan haal je het uit je oor. Hij heeft het geen nut. Is het hier warm of ligt het echt Nee, van mij? stil. Ik zeg stil. Kan even verwarming Die uit. aan hier, jongens. En meisjes. Kasper. Die aan moeten we uitrekenen. En dan kan je op je vingers proberen, maar dat geldt, dat doet heel veel tijd. Neem heel veel tijd. Wat doe je? De eerste stap is. Mag de deur open? De eerste